Demo hoe je RDNAP in IFC wegschrijft met het NLRS model. We gaan een paar stappen door. Kaartmateriaal krijgen, CAD linken, instellen van IFC en IFC exporteren. De eerste stap is het kaartmateriaal verkrijgen. We kiezen een bepaald gebied met het hart ongeveer in het gebouw en we zetten daar de coördinaten bij. En het kaartmateriaal BGT of kadaster halen van QGIS, CADI, InfraCAD of TechCAD College de site. Dan heb je hier de DWG'tje. Die sla je op, dat is een units BGT verhaal. Die gaan we plaatsen in Revit met CAD-link. Ik zoom hier nog even naar het Project Basepoint. Dat is hetzelfde als het Survey Point. Die leg je op elkaar. En je zorgt ervoor dat dat Survey Point niet geklipt is. Dus er staat zo'n merkwaardig paperclipje met een streepje er doorheen. Dan is hij niet geklipt. Dan volgt hij gewoon de Project Basepoint. En dat is wat je wil, want anders raak je hem kwijt. Dus Project Basepoint 000. Hier is het Survey Point met het streepje er doorheen. Je legt het basepoint daar overheen. Allebei op een stramien. Alles 000 op een stramien. Project Basepoint volgt Survey Point. Vervolgens ga je dat kaartmateriaal inbrengen. Kaart, de DWG bepaalt de RD-positie van je gebouw. Dus deze link je eerst center to center. Zet je ongeveer in je gebied. Je zet hem natuurlijk op level pijl. Op je laagste punt. Het is een meters. Current view only moet je uitzetten, want dat heeft invloed op je IFC-export en dat wil je niet. Als ik dat gedaan heb, dan roteer ik, dan zoom ik even uit, dan roteer ik mijn kaart, zodat mijn gebouw goed staat ten opzichte van het gebouw. Als je last hebt van dat blauwe, dan kun je alle vlakvullingen in je NLCS-lagen uitzetten. Die eindigen allemaal met V. Die zet je uit. Heb je daar geen last van? Dan ga ik roteren en schuiven met die kaart zodanig dat die gewoon goed staat op de kaart. Of overeenkomt met whatever je wil op die kaart. Dan zeg ik acquire coordinates van die kaart. Die heeft hij nu overgenomen. En dat worden de Survey Point en je Project Basepoint. Die zijn gelijk, omdat ik ze op hetzelfde punt heb gelegd. Wat ik daarna doe, is ik controleer de coördinaten. Kijken of alles goed is gegaan. Omdat ik dat in CAD ook een keer had gedaan, kan ik het controleren met elkaar. En dat blijkt goed te gaan. Dus de kaart, het coördinaatsysteem is van de kaart overgenomen. Je kunt je oriëntatie nog even instellen. Noordgericht of project noordgericht. En dan gaan we de NAP-hoogte nog even instellen. En dan komt het Survey Point goed van pas, want daar kan ik goed de NAP-hoogte mee stellen. Dus ik filter hier de NAP-hoogte en ik zeg, als mijn pijl min 1,65 is, dan leg ik mijn Survey Point op NAP-hoogte. En dan moet ik weer met dat clipje uitdoen. Dus je ziet hier de NAP 0 hoogte, die geef ik een infra BIM 0 punt mee. Een fysiek model in ieder geval, om te checken, dat is mijn afgesproken geopunt op RD 0. En dan ga ik even naar de IFC instellingen. Maar IFC 4 of andere 4x3 kan ook. En dan ga ik naar Shared Coordinates met Survey Point. Niet Shared Coordinates, Survey Point. En dan vul ik 28992 in voor de EPSG-code. De Revit vult dat zelf aan. En je ziet dat elevation al op 0. op NAP ligt. 0,00 moet dat zijn. Dan exporteer ik hem.
Dan gaat hij dat wegschrijven, maakt hij er een IRC-bestand van. En die is dus RDNAP gegeorefereerd. Dat zie je hier in die regels. Als je er goed naar kijkt, zie je 0, de rotatie zie je en XY. Checken in Blender. Hier zie je de grid north en east northing. De hoogte is 0,0. Hier zie je het nog eens een keer in Blender. Of in Revit. Dus dit is dat NAP hoogte RD punt. En hier in ACC kun je ook deze punten meten. Kijken of dat goed is gegaan, of die op RD NAP ligt. Dit is ongeveer min 1,65 of iets lager. Ja, nou, dat blijkt te kloppen. En dit is 0,0. Op die manier kun je dat doen.